welkom bij een nieuwe aflevering van BBJTV. Jullie alvast bedankt voor de massale inzendingen via Facebook en dit is alvast de fan van de week. Vorige week vertelden we jullie dat we op zoek gaan naar een derde host voor BBJTV. Wel, vandaag is het zover. Thomas die is al op pad in het park en ik ben heel benieuwd hoe dat gaat aflopen. Mag ik jou eens vragen? Ik zag jou zo uit de verte en ik zag, je hebt een bepaalde coolheidsfactor. En nu wil het toeval toch dat wij een derde presentator zoeken voor BBJTV. Ziet je dat zitten? Nee. Nee. Hoe nee? Ik ben verlegen. Mijn naam is Oskjan Osman. Welkom bij BBJTV. Ik ben Kevin Pons. Welkom bij BBJTV. Ja, wat moet ik zeggen? Ah, maar ja, welkom bij BBJTV en zo, hè. Oh, welkom bij PVE-TV. PBJ. PBJTV, u spreekt hier met Jeffrey. We zitten hier in Bobbejaanland. Het is een keer iets anders, maar hey, alles kan op BBJTV. En go! Dat is Jeff. Jeff, hou even vast. Ja, hebt u een aantal vragen voor mij dan? Wat moet ik doen dan? Wat moet ik zeggen? Hoi! We zien je. Hallo. Nee. Ah, jawel, je moet dat vastpakken, zo. Nee. Doe maar. Ik heb een vriendin, een heel splintermooie nieuwe meisje. Zie je daar? Ja, ze is een beetje verlegen, maar dat maakt niet uit. Proficiat, jij bent geselecteerd als de nieuwe presentatrice van BBJTV. Zeg niet. Ik kan het nog beter hoor, dan ik het nu heb gedaan. Ik kan het nog veel beter. Dus ja, als u maar ooit wilt testen, dat is geen probleem. Je moet even een afspraak maken. Ik kom langs. Ik doe het nog 100 keer beter dan ik het nu heb gedaan. Oké? Ik weet niet wat ik moet doen. Zit je zeker? Nee, geen presentator dus. Ja, ik weet het toch niet. Hè. Een echte presentator vinden blijkt niet zo gemakkelijk. Dus ik stel voor dat we volgende week gewoon een echte casting houden. Het is zover, het is tijd voor Guess What en ik heb hier naast mij Hannelien. Hannelien, ben je zenuwachtig? Een beetje. Ja, Guess What is eigenlijk een spelletje. Ik ga samen met jou in een attractie. Jij weet niet welke attractie dat is. De bedoeling is dat je na de attractie mij weet te vertellen welke het was en dan ben jij een keikoele prijs. Ben je er klaar voor? Ja. Ik ook. Heb je zo al een lichtbaar vermoeden? Nee, je bent nog aan het twijfelen. Ik ga jou verder laten twijfelen, want we gaan vertrekken. Yeah. Oeh jongens, dat gaat wel misschien worden. Wacht. Oh. Hey, we zijn vertrokken. Hannelien. Vertel mij, op welke attractie heb jij zojuist gezeten? Ik denk de kever of zoiets. Hannelien, zet die blind ook maar af. En we gaan dadelijk achter ons kijken, want was het de kever, jongens en meisjes? Nee, dat was het niet, Hannelien. Het was de okidoki. Oei. Oei. Ja, dat is een beetje oei. Maar hey, Hannelien, vond je het leuk? Ja. Ja, dan vond ik het ook kei leuk. Dan geef ik u gewoon 3 dikke kussen, want dat mag ik in dit programma. Kijk. Mwah. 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 Maar wij bij BBJTV, wij zijn natuurlijk sportief, dus daarom heb ik zoiets van, we gaan een troostprijs geven, ja? Alsjeblieft, dankjewel. Yeah. Yeah. 3, 2, 1. Wow. Zo, dit was alweer een nieuwe aflevering van BBJTV. Zeker je comments posten op onze Facebook en voor zij die mijn stemmetje een beetje irritant vinden. Hè. Ook niet vergeten je foto's op Instagram te posten. Hashtag Bobbejaanland. Volgende week gaan we weer op zoek naar onze derde VJ. En dit keer is het voor echt. Ciao, kus.